Friesland. RTV NOF. Nou, ik denk dat we steeds keer dat we een heel mooi breed concours hebben. We hadden de Tugers natuurlijk, de Friezen, de KWPN'ers, de Hackneys. Maar ook het springen en de dressuur en van de Lietsen, de ponykeuring en alles wat er nog omheen zit. Dus het is een heel mooi breed concours en dat is de kracht van ons concours in Dokkum, denk ik. Met dank aan onze sponsoren kunnen wij deze hele dag voor onze bezoekers gratis realiseren. En dat zien we hier ook. Ze komen in grote getallen en dat is natuurlijk echt leuk voor onze sponsoren om te zien dat ze van de meesten komen. Goed zo. De uitslag is definitief.